Als je 3 dingen moet pinpointen als tip naar andere marketeers die zo'n merk opzetten, wat waren de grote succesfactoren? Nou, we hebben natuurlijk ook wel heel veel informatie bij Opticens weggehaald. Van wat mis je nou op het gebied? Wij hebben dit idee, het concept. En is dat iets waar jij op zit te wachten? Zie je dat jezelf verkopen? Dus we hebben wat dat betreft wel research gedaan natuurlijk. Hè? Wat zijn andere merken? Zijn er al merken die dit doen? Het was natuurlijk fijn dat je al die opticiens kende. Dus die kenden we al en die vonden het ook leuk om mee te denken. Dus wat dat betreft, we hebben wel research gedaan. Maar wat meteen al best wel duidelijk werd, is dat Mylomi een aantal dingen combineert, waarbij andere merken bijvoorbeeld 1 ding doen. Bijvoorbeeld, er zijn ook merken die ook hele stevige, flexibele brillen maken. Maar die zijn dan bijvoorbeeld niet trendy. Oké. En wij proberen dat wel echt te combineren. Of er zijn brillen die zijn trendy, maar die zijn niet sterk. Of die zijn beide, maar die zijn heel duur. Dus we proberen echt op die combinatie te zitten van en functioneel. Ja. Een vrijheidgevend eigenlijk aan kinderen. Ja. Maar het moet er ook leuk uitzien. Want kinderen moeten ook gewoon blij worden als ze die bril op hebben. En het moet bij hunzelf passen. En de prijs en de branding, denk ik. Hebben gelijk heel veel gedaan aan branding. En alleen voor kinderen. Je hebt natuurlijk ook merken die brillen maken voor kinderen. Maar focussen heel erg in de communicatie op volwassenen. Hun volwassen lijn. En dit was gelijk echt alleen voor kinderen. Met een, denk ik, hele onderscheiden branding. Met heel veel fotografie. We maken heel veel content. Ja. En waarbij je eigenlijk gelijk ziet, dat is van Mylo & Me. Ja, dat krijgen we ook terug van opticiens en kinderen. Van, dat is echt Mylo & Me foto. Ja. Dus we hebben ook een vast team waar we mee werken. En vaste designers voor de brillen. 2 dames uit Kopenhagen, heel leuk bedrijf. Het brandteam waar ik dan in zit en nog een collega van mij. En nog 2 collega's in Duitsland en een productieteam. En omdat iedereen vanaf het begin betrokken is, zie je ook heel duidelijk 1 lijn. Dus de merkidentiteit is daardoor heel sterk. Maar ook de fotograaf. We gebruiken altijd dezelfde fotograaf. We gebruiken altijd dezelfde designer voor de catalogus. Ja. En ik denk dat je daardoor heel kenmerkend identiteit krijgt voor mensen. Als jarenlang hetzelfde is. Dan zie je het ook echt. En je ziet de kinderen ook ouder worden. Want je ziet jouw kinderen, ik weet niet wie jouw kinderen zijn in de foto's, zo 2017 als guppies. En dan zie je ze zo langzaam ouder worden tot nu toe. En dat is ook fantastisch. Ja, dat zijn echt dus een groepje kinderen. Dat is best wel een ruime groep. En de ene keer fotograferen we met die kinderen uit de groep, de andere keer met die. Maar het zijn wel heel vaak dezelfde kinderen. Af en toe komen er wat nieuwe bij, want ze worden natuurlijk ouder. En dat zijn eigenlijk de Mylo & Me Rebels, zoals we dat noemen. Die ook eigenlijk gewoon meehelpen aan het bouwen van het merk. En we krijgen ook wel vaak terug van opticiens van, en dat meisje, die is nu heel groot geworden. En ik heb nog een flyer en dan was ze heel klein. Dus dat vind ik ook heel grappig. Ja, dus mensen vinden dat ook leuk en herkenbaar. Het is niet anoniem. Nee. En dat maakt het denk ik ook aantrekkelijk. Maar je vroeg 3 dingen. Volgens mij, ik heb nu gezegd... branding, pricing en goed onderzoek bij de opticiens. En eigenlijk het 4e ook wel een beetje de concurrentie, zeg maar de spot. Maar ik weet niet of dat de 4 dingen zijn. Eigenlijk de positie in de markt, dat we dat design combineren met functioneel zijn en een goede prijs. Ik denk dat je dat niet zo vaak ziet. En we hebben ook wel heel kenmerkende stijl van brillen. Het is, in Scandinavië wordt het dus ontworpen, wat ik net zei. En daardoor zijn ze best wel clean en eenvoudig of zo. En ik denk dat dat ook wel kenmerkend is. Het is heel duidelijk dat ze Mylo & Me bril, dat is Mylo & Me branding. En ik denk dat dat ook wel onderscheidend is aan het merk. Ja. Zijn dat de 3 dingen? Ja, de continuïteit daarin. Ja. Nog één, ja, je bent heel consistent in je uitingen. Het is dat bedoel ik. Duidelijk merk. Het is, en dat is ook heel makkelijk. Dat gaat vanzelf als je de goede basis hebt. Ja. Als je precies weet waar je merk voor staat en wat je merk wil eigenlijk, wat het doel is van het merk, dan is het ook heel makkelijk en natuurlijk om die consistentie vast te houden. Hoef je dan ook helemaal niet over na te denken, want dat is logisch.